Maar goeie. Als je op een boerderij bent, dan mag ik onderhoud plegen en een apparatuur. Dus ik had een kansje mee naar hier. En daar zit me een troep in. En het gevolg is, ik ken nou dat lint, dat kan ik net meer uitlokken. Dus klusje. Zo normaal mag ik dit uitloeken kennen vanzelf en dat gaat dan mijn knapje. Nou, lang verhaal kwart. Dit werkt het net zo goed meer. En het zit al je vast. Zo de dobber die is hekkelen. En nou kun ze bij u er net om te komen met de trekker. Zullen er helemaal daar rennen. Zo dat stukje dat kreeg je doen. Maar je buis, dus net. Want je zit natuurlijk een stek voor. Dus hij komt je naar Del met de trekker. En daar kan er met de achterkant zien aan. Gevolg is in ieder geval, je het nog weer rijdt. Ja, en dat maakt er dus wel even uit nog. Nou, dat wordt even een klusje. En dat zoekt met de bosmeerder doen. Maar ja, als er net een triet uitkomt, dan krijg je er natuurlijk niks aan. Dus klusje. Zo, er zit nog een beste hoek in je. En ik zie nou al, ik kom natuurlijk net jelwijs die dobben. Hè? Ja, dan maak ik er één stingen. Dus hoe ik dit voor me krijgen moet. In ieder geval eerst de kanten er maar wat aanherrie. En dat kan met de boord mee. Maar dan maak ik die dus eerst maar uitzien. Dus gaan we naar binnen. En dan weer daar rennen. Maar misschien hoeveel appels dat er nog in de BM zitten. Je zit nog wat heel wat in. Maar die zit nog steeds groot vol. Nou, we gaan weer naar binnen. Zoals je ook een klusje klee krijgt. In ieder geval de hele sneu nog wel bezig. Laters.